Kijkers, van harte welkom bij deze nieuwe aflevering van Focus. In dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag hebben wij voor u in Focus een update van de werkzaamheden aan de Zwartenovenbrugstraat. Paramaribo Zuidwest heeft een nieuwe districtscommissaris. Een gesprek met de directeur van Staatsolie, Rudolf Elias. In het district Coroni bakt Samdino koolpotten ten behoeve van het binnenland. En met directeur Feira heeft de redactie van Focus een evaluatiegesprek over het Safe City project. De redactie van Focus is op bezoek geweest bij de directeur van Staatsoliemaatschappij Suriname NV, Rudolf Elias. Tijdens dit bezoek is de directeur ingegaan op diverse onderwerpen, zoals het milieubeleid binnen dit staatsbedrijf. Meneer Elias, hoe is het afgelopen jaar geweest voor Staatsolie? Staatsolie heeft in 2018 een erg mooi jaar gehad. De raffinaderij heeft goed gedraaid. We hebben onze 6 miljoen vaten geproduceerd op Saramacca, waar we nu trouwens staan. Ik vind het erg leuk dat we het interview hier in het veld mogen houden. Hier is waar het eigenlijk allemaal gebeurt. We hebben de 6 miljoen vaten hebben we geproduceerd. We hebben een goed jaar gehad bij de raffinaderij. Ook bij Koto en bij SPCS. De goudmijn van Newmont, waar we 25% aandeelhouder van zijn, heeft ook een fantastisch goed jaar gehad. Kortom, 2018 was een mooi jaar voor Staatsolie. We hebben alles bij elkaar. Dit jaar hebben we, in 2018, hebben we $150 miljoen kunnen afdragen aan de overheid. Aan alle vormen van belastingen die we betalen. En dat is nog exclusief de royalties van ongeveer $10 miljoen waar wij natuurlijk ons aandeel in het goud. En het is natuurlijk ook nog exclusief de spin-off die je hebt van alle bedrijven die voor ons werken. Zo, ik denk dat Staatsolie een goed jaar gehad heeft in 2018. En ik denk dat de government, dus onze aandeelhouder, daar ook blij mee is. En wat zijn de vooruitzichten voor dit jaar 2019? Wordt het weer zo'n mooi jaar voor Staatsolie? Ja, dus wij denken dat 2019 natuurlijk nog een mooier jaar wordt. Want we proberen het ieder jaar toch een klein beetje beter te doen als het jaar daarvoor. We gaan ervan uit dat de olieprijs more or less the same blijft. En dat wil zeggen ergens tussen de $45 en de $60 blijft zweven. Mocht het wat hoger uitvallen, dan hebben we natuurlijk een windfall. Dan hebben we wat extra geld. Is het wat lager, dan hebben we wat minder. Maar Staatsolie kan in principe leven met olie van $40 per barrel. We kunnen zelf leven met olie van $35 per barrel. We hebben nu onze productiefaciliteiten dusdanig opgezet. En we hebben onze investeringen dusdanig gedaan. Dat we ook bij een lage olieprijs makkelijk kunnen overleven. En naast dit alles, naast alle werkzaamheden van Staatsolie, naast alle activiteiten die jullie uitvoeren, hebben jullie binnen onze samenleving ook een maatschappelijke verantwoordelijkheid. En het is bekend dat jullie elk jaar activiteiten ondersteunen die ten bate komen van de samenleving. Hoe zit het dit jaar met die ondersteuning van die activiteiten? Ja, dat is in principe precies hetzelfde. We hebben natuurlijk het zogenaamde sportfonds. Dat doen we samen met de overheid. We hebben onze eigen fonds, het Staatsoliefonds. Maar we hebben ook community relations. En bij de community relations proberen we vooral de omgeving waar we werken zoveel als mogelijk te betrekken bij projecten. En alle projecten die we uitvoeren, ook uit te voeren in die communities waar we werken. Dat is een beetje een mindshift ten opzichte van vroeger. Vroeger deden we heel veel in de stad. Nu proberen we heel veel te doen in Saramacca en op Tutlivo. Daarvoor moet je natuurlijk wel groepen met mensen hebben die met mooie projecten komen. En toch zie je dat dat steeds meer en meer komt. Vooral op Tutlivo, maar ook hier op Saramacca zijn er een paar hele leuke projecten die we gaan uitvoeren. Buiten dat Staatsolie natuurlijk zijn foundation heeft en dat Staatsolie zijn community relations heeft, hebben we natuurlijk ook onze partners die offshore naar olie zoeken. Dat zijn er 12. En alle 12 partners moeten $100.000 per jaar besteden in Suriname aan dit soort sociale maatschappelijke projecten. Dat is dus $1.2 miljoen. Wij zelf hebben iets van $300.000 of meer die we besteden aan dit soort projecten.
En we hebben natuurlijk ook nog 25% aandeel in het fonds van Newmont. Yeah. Ook daar. En Newmont heeft gezegd dat ze $1 per troy ounce gaan besteden aan projecten. Dat wil zeggen dat wij samen met Newmont ongeveer weer $500,000 ter beschikking hebben om sociale projecten uit te doen voor de gemeenschap. Het is aan de gemeenschap natuurlijk om te komen met de projecten. Maar het is ook aan ons om de gemeenschap te educaten, om ze te onderwijzen over hoe ze die projecten moeten indienen. Paramaribo Zuidwest heeft sinds 25 januari een nieuwe districtscommissaris. Erik Groude is de persoon die de scepter zal zwaaien binnen dit gebied. De beëdiging van de nieuwe DC is door de president Desiree Delano Bouterse op het presidentieel paleis gedaan. Olga Chinaton doet verslag voor ons op locatie. Zijne excellentie Desiree Delano Bouterse en de First Lady, mevrouw Ingrid Bouterse-Waldering, van harte welkom te heten op het presidentieel paleis, ter bijwoning van deze plechtige plichtspleging van ons staatshoofd, met name de beëdigingsceremonie van kandidaat-districtscommissaris de heer Groude voor geheel Suriname in het district Paramaribo Resort Zuidwest. Ik beloof dat ik het ambt van districtscommissaris nauwgezet zal vervullen en dat ik het welzijn van Suriname in het algemeen en van mijn district in het bijzonder naar best vermogen zal bevorderen. We danken u, heren, dat wij mogen aangeven uit Jeremia 17 vers 7. Gezegend is de man die op u zijn vertrouwen stelt. Wiens betrouwen is de Heere. Dat beloof ik. Mag ik een hartelijk applaus voor de nieuwe districtscommissaris? Dank u wel, excellentie. Het korps districtscommissarissen wordt regelmatig aangevuld met nieuwe DC's. En het is onder andere om deze redenen dat de regering heeft gemeend een nieuwe districtscommissaris te benoemen. De heer Erik Groude is vandaag beëdigd tot districtscommissaris in algemene dienst. Dames en heren, de districtscommissaris heeft een belangrijke rol in het decentralisatieproces, waarbij de decentralisatie van regeling en bestuur het instrument tot democratisering is. Geen enkele districtscommissaris kan werken zonder nauw betrokkenheid van de gemeenschap. Meneer Groude is iemand die uit de bestuursdienst komt. Dus die kent, zoals we het uitdrukken, de klappen van de zweep. Hij is bekend en heeft ook in die hoedanigheid zijn stageperiode. Is hij daar, dus we verwachten heel veel. En zoals de president heeft aangegeven, dat we constant bezig zijn. En dat ook het korps DC's, dus wanneer behoefte is, dat het op die manier wordt aangevuld. Maar in deze is dat we de DC die naar de dienst doet, zal afzwaaien, dus met pensioen zal gaan. En de vervanging is gevonden in de heer Groude. Het is een bekroning op mijn werk. Omdat toen ik deze dienst betrad in 1987, dan had ik nooit kunnen bevroeden dat ik vandaag DC was. Zo zijn. Maar ik ben erg ambitieus. Dus ik dacht altijd, ik ga naar de volgende rang. En zo heb ik alle rangen doorlopen.
Tot daarnet was ik beleidsadviseur op het ministerie van RO. En nu districtscommissaris. Dus je merkt allemaal doorlopen. Wat geeft u mee aan uw collega DC? Wat ik hem heb meegegeven, want zoals u weet loopt hij al met me mee. En we hebben hem aangegeven dat het belangrijkste is in het werk. Met wat ik zeg, communicatie. Respect hebben voor de mensen. Waardoor je het respect krijgt van de mensen. Je bent daar om de mensen te dienen. De mensen te dienen. Ga niet op hoge schoenen daar lopen. Want je hebt ze nodig. Je hebt ze nodig om samen met hun. Jij kan die ontwikkeling niet brengen. Samen kunnen we dat doen. Dus ik kan ook zeggen, alle mensen ontvangen. Polak had geen audiëntiedag. Elke dag was audiëntie. Zodra men kwam, ontving ik. Als ik de ruimte had. Ik zeg, dus je hoeft geen audiëntiedag te zetten. Elke dag als er mensen zijn, ontvang de mensen, want we zijn een dienende organisatie. Wat heeft u allemaal meegekregen van DC Polak? Nou, wijze woorden. Pas op. Laat niemand je iets aanbieden. Wees voorzichtig. Dus de algemene dingen. Die ik overigens al gewend was. Maar je neemt het toch weer mee. Zeker als het weer benadrukt wordt. Ja, dus die ondersteuning heb ik hem altijd te geven, ook in zijn vorige functie. Dus die ondersteuning zal ik hem blijven geven. En wat zegt u aan uw echtgenoot op een dag als vandaag? Ik wens hem heel veel sterkte toe en dat hij zijn werk naar behoren kan doen zoals hij het altijd heeft gedaan. En met de kracht van de Heer dat zal alles lukken. Sam Dino is een gedreven Surinamer die meehelpt het land tot ontwikkeling te brengen. Deze Surinamer is al geruime tijd bezig stoven te maken voor vooral mensen in het binnenland. Het is daarom dat wij richting Coronie gingen om niet alleen nader kennis te maken met hem, maar ook om meer te weten over zijn activiteiten in dit district. Dit is eigenlijk een God gift. Het is een gave van de Heer daarboven. Eerlijk gezegd, ik ben niet genoeg geschoold. Ik ben als het ware tot bij de derde klas geweest. Want mijn hoofd was een beetje hard. Lijkt het zo uitdrukken, mijn hoofd was een beetje hard. Maar misschien is mijn hersenen hard voor school. Maar mijn hersenen is niet hard voor een vak te gaan leren. Ik heb vroegtijdig de school verlaten. Ik woonde met mijn oma, Elina. En mijn oma zei tegenover me, ik woonde in Nikere, hè. En mijn oma zei tegenover me dat boy in een man gaat scoren. Ik wil niet scoren. Maar je idee naar je trasani. Het is dat je idee naar je trasani. En dit is het vandaag. Waarmee bent u precies bezig? Ik ben als lasser begonnen. Later ben ik als monteur geweest. Ik ben nog steeds monteur. 7 jaar als hoofdmonteur bij MNO Vervat geweest. Na MNO ben ik met dit gestart. Eline Stoof. Inspiratie komt door mijn oma Eline. Die heeft me altijd gezegd, je weet nog maar scoren, maar je weet nog maar een trasani. En dit is het vandaag. En de Eline Stoof, waarvoor kan het precies gebruikt worden? De Eline Stoof wordt gebruikt precies net als hoe je een gasfornuis gebruikt. Het is 5 x 6 x sneller dan een gasfornuis. Als je bijvoorbeeld een uurtje op een gasfornuis gaat staan koken, op een Eline Stoof, is het om en bij 5 minuten. Om en bij. Eline Stoof is een stoof die met hout werkt. Het werkt met een paar stukjes hout voor om en bij 35 centimeter. Hout, zuurstof uit de lucht, dat alleen heeft hij nodig. Je kunt hem stellen, je kunt hem je kunt hem op een hoge temperatuur zetten, je kunt hem op een lage temperatuur zetten. U heeft dit idee gehad om dus de Eline Stoof te gaan ontwerpen. Wie kan er allemaal gebruik van maken? Zowel, ik kan ook gebruik van maken. Ik gebruik ook thuis. Eline Stoof is een stoof die milieuvriendelijk is. Laten we zeggen, het is katerakvrij. Je hoeft niet bang te zijn dat rook je ogen gaat branden. Er komt helemaal geen rook eruit. Wat eruit komt is puur vuur. Daarom heeft het een
een speciale pijp, een uitlaatpijp, die je gewoon tussen 4 en 6 meter naar boven kan verlengen. Dat is af en toe, misschien als je toevallig gaat foudiseren en wanneer die hout even gaat beginnen te vlammen, dan gaat hij even roken. Dan gaat een klein beetje rook eruit en die rook moet zorgen dat hij in de lucht gaat. Dat is met een stukje pijp van om en bij 4 tot 6 meter. Om en bij. De werkzaamheden ter vernieuwing van het rioleringssysteem aan de Zwarte-Rovenbrugstraat zijn in volle gang. Reden genoeg voor de redactie van Focus om u een verslag van deze werkzaamheden te brengen. Hoe verlopen de werkzaamheden aan de Zwarte-Rovenbrugstraat? De werkzaamheden hier lopen min of meer volgens planning. Is de deadline wel haalbaar? De deadline van het project zou in wezen eind van het jaar verlopen. En we werken er naartoe om ons wel te houden aan de deadline. Maar ik moet direct wel aangeven dat dit jaar er nog meer uitdagingen voor ons liggen dan het afgelopen jaar. U zei uitdagingen. Kunt u aangeven welke uitdagingen? De grootste uitdaging is het vrijkrijgen van werkgebied. Omdat het allemaal ook te maken heeft met de bedrijvigheid, maar ook met name het verkeer. En we zijn zeer beperkt in omleidingsroutes voor het verkeer en de intensiteit is toch vrij groot. Dus dat wil zeggen dat jullie tijdens het uitvoeren van de werkzaamheden obstakels hebben tegen zijn gekomen? Obstakels voor de constructie op zichzelf, maar ook het gebied eromheen. Omdat voor je met de grote werkzaamheden, met name het hoofdriool en de weg kan starten, moet je delen compleet afsluiten voor het verkeer. En dan moet je dus zorgen dat het verkeer op de een of andere manier toch wel zijn route kan vervolgen. Weliswaar aangepast. Maar dat is het grootste probleem. Dus daarvan hebben we de obstakels voor de constructie. Maar die liggen meer in de ondergrondse infrastructuur van nutsleidingen die er al zijn. En hoe is de samenwerking met de buurtbewoners? Dus de winkelpanden, eigenaren van de winkelpanden? Ik moet u zeggen, we doen er wel alle moeite aan om iedereen zoveel als mogelijk te accommoderen en te assisteren. En we kregen daartoe ook de ondersteuning van het ministerie en ACE Consultancy. Maar het zal ons niet altijd lukken om op alle wensen in te kunnen gaan van de mensen. Maar tot nu toe mag ik zeggen dat we toch wel de medewerking overal hebben gehad van de grotere groep, zodat we een mooi werk kunnen afleveren. Safe City is een project onder andere ter verhoging van de veiligheid in ons land. Met directeur overste Danielle Feira van het Directoraat Nationale Veiligheid hebben wij een evaluatiegesprek over het verloop van dit project. Tot op dit moment mogen we zeggen dat wij een succesverhaal hebben. Alles gaat naar wens. De politie 115-team is ook al daar. We hebben de mensen van DNV. En alle andere actoren, dus die zitten al in onze command center. U heeft de beelden ook wel gezien. De samenleving heeft ook wel opgemerkt dat wij de beelden werken, de camera's werken. Dus we zijn op schema. Ja. Dus alle actoren zijn al binnen het command center? Ja. Yes. Welke vruchten heeft het project tot nu toe opgeleverd? De politie heeft al een aantal beelden opgevraagd, dus ik denk dat ze wat dat betreft al weten dat zij met die beelden enkele zaken kunnen oplossen. Eén concreet weten wij is de zaak bij Optiek Marissa. Dat heeft de politie kunnen oplossen met die beelden en ze gaan dus dan ook zo verder. Dus ik denk dat voor wat betreft de indamming van de criminaliteit en het oplossen van zaken, zijn we dan wel op de goede weg.
Dus we mogen zeggen dat dit project heel goed werkt. Dus. Absoluut. En dit is een veelgestelde vraag. Het veiligstellen van de informatie, hoe zit dat precies? De informatie is heel erg veilig. Het is opgelegd in een datacenter. En daar komt niet een ieder. De mensen die daarin kunnen gaan, dat is een hele kleine groep. En de mensen zijn allemaal gescreend, dus dat gaat niet zomaar. De mensen mogen er verzekerd van zijn dat wij daar heel veilig mee omgaan. Dus dat is dan de informatie van de beelden op straat natuurlijk. Als je dus in beeld zou zijn, zou je er niet bezorgd om moeten zijn dat de beelden ergens anders tevoorschijn komen. Wij zorgen ervoor dat, om dat tot het minimum te kunnen beperken en dat het eigenlijk helemaal niet gebeurt. In de samenleving is er nogal wat bezorgdheid. De mensen, omdat we zien op social media dat er foto's van verdachten vooral op Facebook belanden. De mensen maken zich zorgen over hun privacy. Hoe zit het daarmee? Als we zouden praten over de privacy van mensen op straat, het moment dat je dus in het publieke domein komt, je bent op straat, moet je dus weten dat de regering, de staat het recht heeft om ervoor te zorgen dat alles veilig voorkomt. Dus als je op het publieke domein bent, dus niet in je huis, maar op straat, dan is het eigenlijk een gedeelde privacy. Je deelt je privacy, je geeft het weg en je krijgt in return veiligheid terug. Wat gebeurt er met de verdachte beelden, beelden van verdachten die we zien op social media? Vaak genoeg zijn het de omstanders zelf, mensen die klaarstaan met hun mobiel, die dat graag posten. Kijk, deze man hebben ze net opgepakt of en dergelijke. Wij zorgen ervoor dat het vanuit de command center niet gaat gebeuren. Als de individuele veiligheidsfunctionaris op straat of de gewone burger op straat dat doet, dat is weer een andere kwestie. Dat is jouw eigen verantwoordelijkheid. Maar we gaan ervan uit dat de veiligheidsfunctionarissen, de politie, de inlichtingen, de militairen weten hoe ze omgaan met de privacy van mensen. Als het nou een verdachte is of een onschuldige burger. Fijn dat u weer heeft gekeken naar deze aflevering van Focus. Dit programma wordt telkens van maandag tot en met vrijdag uitgezonden om 9 uur 's avonds. Heeft u de aflevering gemist, dan kunt u gerust de herhaling bekijken om middernacht, 3 uur, 8 uur en 11 uur morgenochtend via GovTV kanaal 8.3. Ik wens u een fijn weekend toe. Tot maandag.